Wat doe je erin? Eigenlijk zelf poetsen. Massage, hè? Een soort massage. Oh ja. Wat is er, Reisje? Is dat? Wie moet er achterop? Niemand. Niemand. Nee. Met die dan nog mooi. Nee, wat je... Ja. Die kant. Goed zo. Maar dit is sturen en Nee, Tanje. wat gaat het sturen? Oh, look maar alle teugels. Goed zo, Bucky. Francis, je wat ik even goed zo, Bucky. Dit is bijna hetzelfde als autorieden. Ja. Maar wat is leuker? Dit toch? Autorieden of mijn puk voor de karren? Voor de karren. Kijk in mijn stukje draven. Wat zou is dan? Met die draf. Let op. Met die draf. En wist nog wat ho is? Ja. Onder teugels loeken, hè? En dan zou is dit. Oh, stappen. Goed zo, jongens. Goed zo, jongens. Sally, Uniek, Yveske, Rijntje en daar is Corolle. Hey, that's my mother. She always parks on the road because we don't have a lot of space to park the car. Hey, ma'am. Cool. Hoi. Nou, geweldig. Tanje? Oh. Nou, daar gaan ze weer. Ja, prachtig. Leuk. Ja.
Nou, cool man. Die Puk braaf? Ja. Goed zo. Vet stoer. Ik een stukje achterop in die Ja. En dan ging vet in galop. Ja. Dat is echt vet hut. Ik ken het best wel. Nee, we hebben net trappen mee. Kom maar. Hallo? Kom. Uniek. Puck. Daisy. Wendy. Spidey. Mario. En Peach. Bibi. Kom maar. Nee. Kom maar. Nou, kom. Hallo? Is mooi. Kom maar. Rijntje, Yveske. Sally. Ralle. Uniek. En Skittle. Puck. En Berweron. Oh. Peach en Mario.
Wat lief. Oh, ze vinden elkaar echt leuk. Nou, kom maar. Kom. Mooi weer. Oké? Kom. Ja, kom, kom, kom. Hij wil net. Ja. Hoi. Hoi. Juster weer ik bij Bosgra. En toen heb ik een cadeautje hellen voor Uniek. Ik is er heel blij mee. Een kroontje. Queen Uniek. En een beetje van Coralli. En een beetje van haar. Oh, Coralli had de prinses in de buik. Ja. Ah. Hoe uniek. Knuffels. Maar deze heb ik voor de hinders gekocht. Ik vind dat Mario een fiets hem met. Ja, die hangen weer bij Mario Ik vind Pies. dat Joeken hem hebben. Wat is het, Joeke? Wat zo ik, wat is wat? Ja, Joekie wil ik. Oh, Waar is Joeke? uniek. Joek is bij die. Oké. Who has the perfect toy for Joeke? Joeke wil een wuttel. She wants a carrot. En Joeke is zelf ook een wuttel. Mezelf ik het op. Ja, Joekie. Oh, Maar, deze ik, is te mooi. Oh jee. Zo met dat uniek. Oh, Joeke, net stikken maatje. Wat met zichtjes Nee. spelen. Mooi hè, Joekie. Wie is dit? Pak die uit. Nee, nee, nee. Joek, kom maar. Geef maar een Joek. Geef maar een Joek. Joek is daar. Oh, Joepie. Nou, ze had er even nog roken. Mooi hè? Uniek. Was toch maar de wet op watje. Maar ik dacht, zo'n die Amerikaan dat ik uitspreken kennen. Wat? Wat is wat? Nee, denk ik niet. Los. Joeke. Du hebt van mij laatst een knuffel kregen. Kom op, kom. Ilse. Oh ja, dat weer een hele mooie kriesknuffel. Maar Ja. die had Joeke begroeven. Ja, die laat eerst buiten. Binnen 4 minuten weer die vertrokken. Tussen de BM in de bosjes ergens. Hoe jet dat ik er weer van Ilse? Pets Party Mix. Pets Party Mix. Ja. Cool. Dat is vet leuk. Ja. Een cadeau voor die huisdier. Ja. Echt superleuk. En Joep is bijna jiddy, dus Joep krijgt straks ook een cadeautje. Yay. Van Pets Party Mix, hè? Nee. Joepie. Joep is bijna jarig. Wat zou het dan? Ja, Yveske nog net. Dat is nog net zielig. Ze is nog bij die mem. Hey Peach. En Mario. Ja, dit wordt hem.
Dan pakt Jugend die maar. Ik wil echt een pony die dat leuk jongens. En je moet een cadeautje krijgen. Die shutterik zou me nog eens opbouwen. Als een kop Pietje broodje, want Pietje is een niet. Ja. Nou, dit is wel mooi hè jongens. Hey joh. mijn telefoon is dat in bieten. Ik vind hem wel echt heel leuk. Ja. Zoek. Zoek, zoek. Goed zo. Apport. Wat zitten ze dan? Zoek de moesjes. Ja. Eigenlijk met dat oortouw hebben nou dan. Mooi pies. Oei, jongens. Je krijgt Tina Turner. Ja, dat hier ja. Tina Turner pistool, hè? Wat is er? Mijn auto eventjes. Is blij? Ja, ik ben heel blij met je vlaggetjes. Ken ik jou. Doei! Doei!